Van liefde word je knettergek. Ik heb al 2 dagen niemand meer op de muts gehad. Ik zeg tegen niemand wie ik ben. En help mij en een goede vermomming waar iedereen in trapt. Ik ken hem, hij wil naar de beurs. Maar is daar te klein voor, dus moet hij overnemen. En mijn nicht weet dat. De wijs heeft maar aan de wijze, maar laat het dwaas roekelen met zijn eigen talenten. Ik ben een militante humanist. Als ik net zo hartstochtelijk van u hield als mijn baas, dan zou ik uw afwijzing niet kunnen begrijpen. Wij hebben aandelen. Met komijnenkaas. Hele mooie aandelen. Jawel, dat kan best. Ook al liet hij mij en mijn tweelingzus het bedrijf met 6000 werknemers na, het blijft een klootzak. Be it close to my like a trembling heart of a captive bird. Ik dat zeg, ik dat zeg, ik dat zeg! Volgens mij ben jij, hoe jong je ook bent, beslist al een keer, hè? Hè? Gelijk of niet? Ze heeft zelfs laten doorschemeren dat mocht ze ooit verliefd worden, het zou zijn op iemand zoals ik. Ik heb medelijden met u. Dat is vaak het begin van liefde. Ik ben Sietske. Wat zeg je? En ik mag er zijn. Het geluk ligt voor het grijpen. Pak het! Kom. Aarzel nu niet langer. Ik ben niet leuk! Ik ben toch niet gek? Het is hier stikdonker. Typische vrouw van luxa flexus defectus. Rest u ons nu nog slechts dubbel feest. Tonight, tonight, of love.